Ja, het is je misschien wel opvallen, maar laatst zie je het binnen wat minder video's. Ja, dat ga je soms, hè. Kom je er wat minder rond daar. Ga je er wat minder nog doen. Slinger je ook iets minder vaak die camera aan. En dan komt er minder content. Dat zie je er misschien ook gewoon net content mee wezen, maar ja, het is even hoe het gaat, hè. Zo gaat het soms. Soms gaat het zo. Maar ja, ik denk wel even weten letten dat het gewoon sageert het op dit moment. Je net denken van, oh, hier is net meer een leven of zo. Ik volg al wat. Maar ik ben gewoon iets minder actief. Iets minder actief. Ja. Oh. Vraag is natuurlijk nou van, mis je hem echt? Mis je hem echt? De video's. Dat weet ik net. Leuk maar even weten in de comments. Wat je moet ook missen. Hé? Proost. Ja. Moest je het zo een sinaasappel pak te lurken. Dat het dat geen proost zijn moest. Nou ja, hè? Ik moet eigenlijk even naar de winkel toe. Ik moet even naar de Albert Heijn, want ik zie je de wraps, meidje. Wraps. Of zou ik in Bern willen zeggen, wapes. Of ben je wel te zien? Ik gewoon het filmpje daar, achtergrond, leuk. Ja, dat is een shit. Even checken, daar heb ik iets in de instellingen voor. Ja, zo ben de instellingen weer goed. Wat zei je, joh? Daar hebben we de vloer. Ja, klopt. Ja, zeker. Ja. Zet je even een stap of niet? Ja, ik ben heel op paard, ja. Oh, ja, dat doet gebeuren, hè? Ja, ik ben laatst wat minder actief, maar ja, ik denk misschien zitten de meesten even op de wachtje. Ja, maar, tuurlijk wel. Je zit altijd op die te wachten. Ja, toch wel, hè? Ja, tuurlijk. Oh, dat vind ik fijn om te doen. Ja, toch of niet? En waar ben je onderwijzer daar, hoor? Naar Hoes. Oh. Ja, dat doet gebeuren, hè? Ja. Even naar de koffie, hè? Oh ja? Ja, de koffietijd. Ja, dat zien we het niet. We zien elkaar weer, ja? Ja, is goed, ja. Hoi. Bakje tiert, hè? Ja, kent het net. Bakje tiert. Nu zei het er net, is dan voor jou altijd bakje tiert. Dan moet er koffie dronken worden, maar net op hoort hier gebeuren. Ik weet wel dat ik het Sint Bart zei van voor jou een bakje tiert, hoor, maar we geen koffie hadden, hoor. Die willen nog gek aan het leuk. Waar wie ik dan om hem te ontzezen van een bakje koffie? Ja, dat is toch omstreden, hè, het bakje tiert. Een bakje tiert. Ik vind dat wel mooi. Navigatie. Zei ze van, nou, hoe laat is ik bij die komen? Nou, door een bakje tiert. Ja, dat is fantastisch natuurlijk, hè. Zat van het weergezeur. Kies voorjaarskleur. Zon straalt gelijk. Kom binnen en kijk. Wat een mooie tekst, jongen. Prachtig. Dit binnen voor de teksten. Wat doe ik nou? Zo. Mooi, hè? Prachtig. Zo. Zullen we even zien? Ja, die we... Of, zo, ja. Ja. Zaailand, kras en win. Geldprijzen dat wel €100.000. Hey. Ongelooflijk. Doet die wel lekker trouwens. Een beetje snekkerig. Een beetje snekkerijig. Snacklucht. Dat is een typische snacklucht. Misschien komt het van de McDonald's. De McDonald's. Dat is een kroketlucht. Kroketodeur. Kroketmeur. Kroketten. Wie het vergeten, maar... Maar ik moet eens even naar de Albert Heijn toe, want daar hiek het door. Ik moet een wraps, maat. Ik moet een wrap gehoord hebben. Hey, goeiedag hem. Hallo meneer. Hoe is het met jou? Ben je op pad? Ja, ik ben helemaal op paard. Ja. Ik wil even naar de winkel toe. Gezellig. Ja, Kijk leuk, wel hè? eens je streampjes op zaterdag. Oh ja? Dus, ja. Oh. Hoi thuis. Ja, hoi thuis. Dus ze zeggen hoi thuis. Nou, dat ben je nou. Best genoeg. Ja. Nou, Nou, is goed jongen.
Loop ze nog even. Ja, dankjewel. Heel wat zin. Hoi. Even oh, zo even. Maar goed, ik stel er even naar de winkel toe voor wat wrap-ingrediënten. Ik moet mijn wraps zelf hebben. Heb ik een heel goede tip. Keep je de dure wraps. Keep je net goed keep eigen merk van de Albert Heijn, maar keep je gewoon die van Santa Maria. Dat wordt de beste, ja. Dat is echt weer. Ze is nu dankbaar wezen. Goed kepen ding ben eigenlijk net te hachelen. Ik ben ons net heel sterk in mijn mening, maar als het om wraps komt, dan heb ik een sterke mening te verkondigen. Net bezunnen op wraps. Had helemaal geen zin. Oh wel, dan kijk ik wat je oorsbollen, maar ik hier maar even links hier. Zo. Even hierheen. Wat die man nog? Ja, open. Open. Shit. Ah, goeie. Wat is dit voor een mooi apparaat? Ja, nou, ik heb hem nog net uitgedaan. Maar, Oh, nee hoor. ja. Jammer. Ja. Had je wat willen filmen? Oh ja, dan zul je nog filmen nemen, toch? Ja, dat had nog net wat geweest, hè. Dan Ja. had je mij een mooie toe kunnen sturen, maar... Ja, Ja. maar je gaat hem uitzetten. Ik heb hem net uitzet, En ja. dan kan er net meer hoor. Ja, wat dat ken. Wat er één keer uit is, dan is het... of hij Ja, accu's. mijn accu is bijna leeg, dus... Oh. Dit zijn allemaal dan. ja, het gaat wel mal. Jij praat makkelijk Fries? Ik praat niet zo makkelijk Fries. Nee, hè? Nee, maar je verstaat het wel. Ik versta het goed. Maar daarom mag jij inderdaad van Fries spreken. Ja, Dan, gelukkig. nee. Maar dit is jouw auto? Ja, dit is een beetje mijn hobby inderdaad. Het is ja, een leuk vermaak. Wat ik zeg, ik heb het zo stadig aan een beetje wat opgebouwd. Ja. En het begon bij 35 km per uur. En, Ja. en het Dus is ik op een het naar gegeven 24? moment, ja, wat? Het loopt haast richting 80. Nee joh, Ja, zo is dit. Ja, serieus. Dat kun je nog denken dan. Ja, We zien dat ook zijn, ja. ja het gaat echt wel uit. Ja. Nou, en dat is. Nou, dat vroeg. Ja, heeft Freek. Ja, mij niet Oh. filmen, alsjeblieft. Oké. Nee, ik ben net terug uit de oorlogskant, dus niet doen. Maar het. Maar laat het nou op. Nee, dit is de Coolfin. Hier zit het motortje. En daar zit de Coolfin. 75 km per uur. Ja, hij gaat richting 80. Dat wil hij. Nou, luister, doe maar de plezier. Ja, Ik ga de bank af en dan doe je ding maar. Ja, want anders blijf ik hier weer 2 uur staan want ik heb mijn plein verpot. Oké, nou, snel doorlopen. Hè. Box. Hey, het ga je goed aan, man. Hoi, joh. Ken je die meneer dan? Ja, maar. Nee, dat niet. Maar mensen komen altijd wel op af. Ja, hè, ja. Ja, Ja, apart, hè? is het niet, is het niet jeugd inderdaad? En nou snap ik dat best, maar Je moet gewoon stofzoekers allemaal. ja, hij fluit erover. hè? Ja, inderdaad, ja. Dat is kwalling. Ja. Oh, dat mag zo'n ding shit vooruit. Ja, hè? Dit is een... Ja, maar nou, Ja. ken ik nou moet ik er al naartoe lopen, want hij is leeg. Ja, hè? Och. Het is jammer. Ja, mag ik een watertje of mag ik... Ja, maar Oh, dat ging alleen mij. Ik moet toch uiteindelijk die kant uit. Ja, dan was het toch even voorbij. Ja, je had je geen kruid of versketten, zeg maar zeggen. hij Accu-kruid. accu kruid. Ja. Accu is weer leeg. The battery is dead. Hij kan wel weer aan het opladen en ja, Ja. dan moet het allemaal wel. Hè? Ja, inderdaad, ja. Nou ja, dan mag ik volgende keer weer treffen als je hier toevallig bent. Nou, ik ben Hè? weer vaker even. Dus, Oh, zo, ja, ja. Dan zit je hier op het plein heen, Een hier. andere keer maar ergens. Hier, Ah, hier de koning doet nog wel. ja, dat werkt er allemaal nog wel. Nou, Nou, succes. Ontjen. Ja, ontjen. go. Hoi. Hoi. Dat weer van zeer korte duur. De accu weer wel leeg. Zo is dat echt maar zak kwad komen. Ja jongens, ik ga een raceauto voem, ja, hier. Ja, accu is al wel leeg. Sorry.
is de bierwijzer, man. Dat is even shit. Ik moest naar de Albert Heijn, hè? Die is daar. Hier naar de Rijn? Nee toch? Nee, ik denk al. Ja, dan mag ik naar de winkel dan, maar... Ja, dat mag dan ook maar hem. Dan moet ik naar de winkel. Ja, Wrapgord. Ik moet een Wrapgord hebben. Ja. Zo, nou. Ik ga de wraps weer binnen. De Santa Maria. Dan kunnen we daar wel een wraps maken. Wraps. Lekker met jalapenos druk op, hé. Ik heb hier nooit zo'n pakje trouwens. Ik doe het wel, ik heb zelfs wat kroeren. Die mix ik wat trokken in. En dan, ja, ik ging laatst wat van die droege bien gekocht. Die had ik vermoedelijk in het water zetten. Ik had er ook nog wat witte bonen en tomatensaus bij. Dan had ik wat extra tomatensaus erbij. Al doe ik het vaak ook bij mij en ja, wat van dat spul, hè? Van die tomatenpuree. Ja, wat zie je erbij? Crème fraîche, salade. Het is gewoon vrij uitgebreid iets, hè? Die wraps. Voor het wist best een paar centen kwijt voor een wrapje. Maar ja, joh, maar dat bespaar je wraps, hè? Doe dat net. Bespaar ik er een brudde ding, maar net een wraps. Ja. Daar hoe sprutsen, hoe bespaar je? Oh ja, je moet nog kun je een mailtje van Ziggo of zo. Dat ik per maand €10 bespaar je koe. Dan krijg ik een tientje per maand, kwarting een jaar lang of zo. Nou, ik zeg beetje dom, maar dat hier eerst zo net doen. Wat is dat? Gebeurt man. Goeiedag. Even zien, dus ik even denken. Mijn jerm. Mijn jerm een beetje lam van het zwierapparaat. Zo. Wat zoeken we steeds? Oh ja. Oh ja, dus €10 per maand bespaar ik bij Ziggo. Want ze bellen me van KPN, maar je wordt een aanbieding, wat totaal een aanbieding weer. Vind ik steeds doms. Bellen ze mij een heel goed aanbod, wat eigenlijk een heel slecht aanbod weer. Had ik die man ook vregen van, zo is het zelfs doen, maar dit was er eigenlijk niet op de antwoord, zo slecht wie het. Maar ja. Ach ja. Oeh, wat is dit hier nou weer dan? Wordt opgehaald. Robbie. Door Robbie? Wordt hij opgehaald door Robbie of wordt er gewoon ophellen? Plakje. Mooi hoor. Voor het spel, ja. Ja, wat er eerst screunen we er zo, maar opbehaald. Nee, je weet het net, hè. Je weet het niet.